Doet het college van FNP, CDA en ChristenUnie Farmenwaard is er aanpraat dat er een proef komt zo met 12 keepsnijden in het hier. De uitkomst daarvan is noods in het lucht houden en de ChristenUnie had er een groot probleem mee. In die evaluatie hebben we spiedig genoeg het liekwicht mist dat wel in het coalitieakkoord staat. Want die Tjerkse mensen die er op snelheid ik ben, die ben net interviewd. Er zijn alleen nog mensen interviewd die op keep snijden, keepje in de winkels. Nou, dan zeggen wij, de slachter die keurt zijn eigen vlees. En ja, wij vinden dat net een deugdelijke evaluatie. Gaan ze dan bij wijze van spreken mensen interviewen met een oorring van Tjerken? Hier ken. ChristenUnie-wethouder Sikkel Boersma staat wel achter de evaluatie, al is de keepsnij net goed bij de achterban van de ChristenUnie. Dat laatste is geen verrassing. Dags wordt de partij kweer aannam dat zij nooit stemmen. Wij kunnen dan wel begrip opbrengen voor het feit dat ze hun achterban, wij weten hoe de ChristenUnie daarin insteekt. We weten hoe de ChristenUnie daar mee omgaat. Maar dan mag je net achter oren argumenten verschoelen, zoals dat de evaluatie net optimaal is en dat als haat argument broeken. Dan mag ik eerlijk zeggen, jongens, we hebben net meer meidje, we kunnen net meer verkepen voor uw achterban, sorry. En dan hier met u zo te praten best. Het winkelen op snijn gaat hoe dan ik terug, want er is uiteindelijk wel een meerderheid voor in de gemeente hier. Maar de toekomst van de coalitie is minder wis. Daarom wordt er dit weekend een druk online. Een van de opties is dat de coalitie zonder de ChristenUnie teruggaat, maar met Boersma als onafhankelijke wethouder. Want Boersma luidt goed bij de Rieën. Nou, wij zijn wel eens met die wethouder. En die wethouder had op een aantal moeilijke dossiers. En dat is rietsbreed, dat gevoel. Had hij het hartstikke goed in. Wat de ChristenUnie aanbelangt, valt er aan constructie te praten. Alles is bespreekbaar.